De 37-jarige van Segren waart in de zomer van 2017 van Maddervoen in een grijde bij de Westereen. De vrouw van het slachtoffer werd oppakt en eind 2020 in heger beroep trok het gerechtshof van Ljouwert het veroordelen. Ze kregen 20 jaar cel voor het meeplegen van de moord. De widow had altijd ontkend en ging in cassatie bij de hegerier, maar die bloot bij de veroordeling. Er was een getuige die de verdachte rond het tijdstip en in de buurt van de plaats van de moord in het gezelschap van een onbekend gebleven man heeft gezien. De Hoge Raad vindt dat het Hof in dit geval heeft kunnen oordelen dat zij de moord met een onbekend gebleven medeverdachte heeft gepleegd. Voor bewezen verklaring van medeplegen is niet nodig dat duidelijk is wat de precieze rol van die medeverdachte is geweest. Nevens de advocaat van de vrouw is de uitkomst onverwacht en onbegrijpelijk. De familie van het slachtoffer reageerde likwijls emotioneel en binnenblied dat ze nou een punt zetten kennen. Het went nooit, dat zeert er net meer wezen zal. Dus de BNB die hun heid verleen ha, en ouders die hun zoon net meer ha, en zussen die het hun broer verleen ha. Dat went nooit, maar ik hoop dat het nou de rust gunt is, zodat ze eraan wennen kunnen, dat het er net meer bij wezen zal. Maar dat wie hun net gunt.